Mijn gesprek met de minister-president was zoals altijd zeer inspirerend. Ik ken Mimpress al wat langer van mijn vorige functies. Het was een heel mooi weerzien. Maar ook hebben we gesproken over de succesvolle High Level Week van de Verenigde Naties. Dat is de start van de algemene vergadering bij de VN. Dit keer kon Mimpress helaas niet aanwezig zijn, maar wel de minister Vendrik Cecilia, die was er wel. Dus wij hebben even teruggeblikt op de succesvolle High Level Week, maar ook vooruitgekeken naar de COP waar Mimpress naartoe gaat in november in Brazilië. En we hebben ook gesproken over mogelijkheden dat hij weer naar New York komt om ook in contact te zijn met andere landen en te spreken over onderwerpen die voor het Koninkrijk belangrijk zijn. Gobierno de Aruba. Nos, Taipa Pueblo.